Het loon onder wetter zetten werkt het beste tjin moezen, maar het kost het ook een soort yield. Dus maak je het wel op het goede moment en plakt waar. Daarbij helpen de satellietbeelden. Op satellietbeelden kerst vrij goed zien wat een hoge activiteit van moezen is. Als de bewerking die wij doen op het bureau, daarmee kerst de satellietbeelden sabot, als ze precies bewerk je dat er een bepaalde kleuren zit waar het meeste moezenskeer is. En eigenlijk helpt dat de boeren om te zien op hun eigen stukjes loon, waar op dat moment de meeste activiteit is, maar vooral om te zien wat het rondelijk patroon is. En als je wat van patroon het in de polder is, dan kun je zien van welke stukken de uitbraak van die moezens zich uitbreidt. En dat helpt die boeren om te zeggen, hey, ik moet nou ik alert wezen op deze stukken loon, want daar kan ik wat gebeuren. En dat werkt zo. Op dit beeld kun je 12 verschillende soorten beelden zien. De bovenste 3 beelden, dat zijn eigenlijk gewone luchtfotobeelden, maar wel via satelliet. En hieronder is dan bewerken satellietbeelden. Dan maak je eigenlijk een combinatie van informatie uit verschillende spectrale banden van de satelliet. En die jouwen een verschillende kleur, zodat bepaalde gegevens beter inzichtelijk worden. En in dit geval de moezenskeer. De beelden binnenhazen online voor de boeren bij LTO in te zien. 2 keer in de maand worden ze vervasken. Er is ook een app ontwikkelen. Het monitoren van moezen, er zijn al verschillende methodes voor, maar dat is best wel arbeidsintensief en ingewikkeld. En we gaan nu in oparbeiding met de LTO, wetenschap en de provincies, van kunnen we iets doen, iets maken, zodat de boeren zelf die informatie verzamelen kunnen. Nou, daar gaan we een app van maken. We gaan daar een training met boeren doen in december, en later in de mei-tijd doen we dat weer. En dat ze in het loon op een heel eenvoudige wijze een score doen kunnen van de moezenskeer op percelen. En daarmee, als ondersteuning van die satellietbeelden, krijg je een heel mooi beeld van waar begint het nou? Wat zijn nou de percelen waar het begint? En is dat ook een signaal dat er echt iets verandert?